Tijdens Koningsdag was het gezellig druk in het centrum van Venray. In alle vroegte namen honderden kinderen op plaats op de pleinen voor de jaarlijkse kindermarkt. Aaron, hoe lang sta jij al hier? 4 uur volgens mij. 4 uur en het is nog pas heel vroeg, hè? En nu ga ik natuurlijk vragen, heb jij al veel geld verdiend? Ja, maar ik weet niet hoeveel. En hoe lang staan jullie al hier? Weet je dat ongeveer? Ja, rond 7:15 staan we hier al wel. En hebben jullie al wat verkocht? Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Ja, heel veel. Ik zie hier geen speelgoed, maar iets anders. Wat zijn jullie aan het doen? We zijn armbandjes aan het maken. Maar hoezo dan? Kunnen mensen die bestellen? Ja, ze kunnen het op voorkeur zelf bestellen en dan maken we ze. Maar we hebben ook al eerder dingen gemaakt en die leggen we dan hier neer, zodat mensen die kunnen kopen. En hoe lang staan jullie al hier? En is het druk? Ja, het is wel druk, alleen niet per se bij onze kraam komen allemaal mensen voorbij gelopen. Alleen ja, het is wel echt superleuk hier. En hebben jullie thuis bedacht van wat de prijzen zijn? Ja. En hoe kom je daar dan bij? 1 euro of 7,5? Ja, we hebben eerst gewoon een beetje opgezocht hoe duur het in de winkel was. En daarna gewoon een beetje de helft gedaan. En, ja. Maar als je dan dadelijk heel veel geld hebt, ga je dat dan weer uitgeven hier? Ja. Waaraan? Aan de ijsmachine. Aan de ijsmachine. Heb je die ergens gezien, een ijsmachine? Ja, Ninja Creamy, ken je dat? Ja. Oh, daar spaar jij voor? Ja. Die zijn super duur. Ja, boeien. En als jullie heel veel geld hebben, hebben jullie dan een wens of een doel? Dat weet ik niet. Ja, zeg jij. Wat wil je graag kopen? Ja, we gaan naar papa zei het al, een ijsje kopen in het dorp of gewoon speelgoed kopen van ons geld. Tijdens de lintjesregen in Venray ontvingen 14 inwoners een koninklijke onderscheiding. Een van hen was Huub Stevens. Hij stond even met zijn mond vol tanden. Ik ben hartstikke verrast. Perplex, overdonderd. Ja, ik heb er eigenlijk geen andere woorden voor. Ik kom er nog steeds niet uit. Maar had jij niks in de gaten? Nee, ik had helemaal niks. Ik was lekker thuis aan het werken voor mijn werk op de computer. En in één keer moest ik de deur opengemaken. En er stond daar een hele batterij aan mensen voor de deur. En ja, dan word je in één keer geleefd. Dat besef je in het begin helemaal niet. Helemaal niet. Maar dan sta jij als partner natuurlijk in de achtergrond. Mede door jou heeft hij deze onderscheiding gekregen. Ja, dat klopt. Ik vond eigenlijk dat hij dat wel verdiend had. Want hij zet zich echt al zo enorm in en zo lang voor de met name jeugd met een beperking nu op dit moment. Ik vond het echt wel zeer verdiend. Dus ik heb dat met andere mensen die mij daarbij geholpen hebben samen de aanvraag ingediend. En is gelukkig gehonoreerd. Heel trots. Ik ben super trots. Echt, ik kan niet anders zeggen. Maar Huub, ben je zelf ook trots? En denk je van, ik heb dit wel verdiend? Of dacht je zoiets van, nou, dat zijn andere mensen die veel meer doen? Ja, verdient. Ik vind dat alle vrijwilligers zoiets verdienen. Want zonder vrijwilligers doet deze maatschappij helemaal niks meer. Persoonlijk vind ik het eigenlijk heel normaal wat ik doe. Ik doe het met plezier en ik krijg heel veel leuke reacties van de jeugd, van de ouders terug. En ja, dat vind ik beloning zat eigenlijk. Maar natuurlijk ben ik trots. Wie is dat niet? Voor Gerda van Stelten was het een bijzondere Koningsdag. Het was namelijk haar laatste als voorzitter van het Oranje Comité in Venray. Nou, het is inderdaad mijn laatste Koningsdag en volgende week mijn laatste dodenherdenking. Want ik heb een besluit genomen om te stoppen als voorzitter. Niet omdat ik het niet leuk vind, want in mijn hart doet het heel pijn. Maar ik vind ook dat elke organisatie op een gegeven moment vernieuwd moet worden, zodat er voortgang blijft in die organisatie. We hebben zeker een opvolger, die draait al een jaar met mij mee. En dat is Frank Klaassens. Nou ben jij al 12 jaar hier bij die commissie, begreep ik. Maar hoeveel burgemeesters heb je ondertussen al gezien? 4. Hans Gillissen, Luc Wienans, Leontien Kompier en nou Michiel uit Den Haag. En hoe is dat zo om met zulke mensen dan te mogen samenwerken? Ja, elke burgemeester heeft zijn dingetje. Daar moet je altijd even aan wennen. Maar over het algemeen, ja, ik heb altijd met allemaal goed gewerkt. En dat geldt ook trouwens, ik ben ook aan mijn 4e kabinetchef bezig. Dus dat is ook altijd weer even wennen. Die hebben allemaal weer hun eigen gedachten over zaken. En dan moet je altijd even een beetje laveren. En dan komt het weer goed.
En had je die gisteren ontvangen, die onderscheiding, en dan sta je daar en dan gaat die deur open en dan, hoe voel je je dan? Ja, dat is bijna niet te omschrijven. Ik kan niet gauw, ik ben niet gauw van, ik ben mijn woorden kwijt, maar gisteren kreeg er helemaal niks meer uit. Ja, zo'n verrassing, dat komt maar 1 keer voor, echt. Dat meen ik serieus.